Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Op het Brionplein werd gisteren de 35e Dia di Bandera gevierd. In zijn toespraak zei premier Ruggenaat dat de vlag staat voor respect, eenheid, saamhorigheid en identiteit. Hij refereerde ook aan de maker van de vlag, Martin den Dulk. De voltallige regering als ook gouverneur Lucille George Wout waren bij de festiviteiten aanwezig. De dag werd afgesloten met het optreden van Gens, die de bevolking verraste met een gevarieerd repertoire. Al met al een bom festival di Pueblo. In Nederland is een 33-jarige militair aangehouden in verband met de container met cocaïne die klaar stond om vanuit Curaçao naar Nederland te vertrekken. De inval bij marinebasis Parera werd gedaan na het verkrijgen van een aantal tips waarin werd aangegeven dat er een mogelijke drugstransport via de basis zou plaatsvinden. De aanhouding vond plaats in Peel en Maas in Brabant. Commandant Jan de Vin kon niet aangeven of de man een bekende is die eerder op de basis werkzaam is geweest. De man wordt per direct ontslagen. Het onderzoek wordt gedaan door het Openbaar Ministerie in samenwerking met de Koninklijke Marechaussee. Het screeningsproces van Steven Martina, de ex-minister van Economische Ontwikkeling, is nog in volle gang. Premier Ruggenaat heeft de resultaten hiervan ontvangen, maar heeft hierover nog geen mededelingen gedaan omdat men wacht op de uitspraak van het Hof. Corsaudi Nostour heeft aan het Hof gevraagd de ex-minister te vervolgen en de partij heeft daartoe een klacht tegen de ex-minister ingediend. Het Hof zal op 15 juli aanstaande uitspraak doen of er tot vervolging zal worden overgegaan. Een overheidsdelegatie uit Nederland en Curaçao is bezig met de afronding van een pakket maatregelen die genomen moeten worden om een aanwijzing te voorkomen. Bronnen in Den Haag geven aan dat er een grote kans van slagen is, maar dat een overeenkomst nog niet is bereikt. Aanstaande vrijdag moet alles rond zijn. De Rijksministerraad heeft Curaçao tot die datum uitstel gegeven. In het kader Salupa Tour is gisteren een gezondheidskliniek voor ongedocumenteerden geopend. Dr. Elisa Jansen, arts van het CEOS, is de initiatiefneemster van de stichting Gezondheid voor Iedereen. In het bijzijn van minister van Gezondheid Suzy Camelia Reumer werd de opening verricht. De kliniek heeft een vergunning gekregen om zwangere vrouwen en kinderen te behandelen die geen officiële papieren hebben en om vluchtelingen in de kliniek de zorg te verlenen die nodig is. Coach Remco Bicentini heeft coach Ronald Koeman van het Nederlands elftal uitgenodigd voor een oefeninterland tussen Nederland en Curaçao. De afgelopen dagen kreeg het team uit de hele wereld complimenten voor hun prestaties. In de kwartfinales werd het uitgeschakeld door de Verenigde Staten, maar de manier waarop gaf heel veel bewondering. Bicentini geeft aan dat Curaçao een goede sparringspartner zou kunnen worden voor het Nederlands elftal. Vandaag is het 5 jaar geleden dat Eddie Junior Rosario, beter bekend als Kojak, werd vermoord. Het Openbaar Ministerie weet wie de moord gepleegd heeft, maar is niet overgegaan tot vervolging, omdat de vermeende moordenaars al een levenslange veroordeling hebben. 5 jaar geleden schoot een aantal mannen de jongeman neer toen hij zijn huis uitkwam. Er werden 10 schoten gelost, waarvan er 3 doel troffen. Een paar dagen daarvoor hadden zij onenigheid gehad met elkaar. De familie wil dat de schuldigen alsnog worden aangeklaagd en vragen nogmaals om gerechtigheid. Duitsland en Venezuela zijn in gesprek over de terugkeer van ambassadeur Daniel Kieser naar Caracas. Op 6 maart werd de ambassadeur tot persona non grata uitgeroepen omdat hij 2 dagen daarvoor op het vliegveld aanwezig was bij de aankomst van Guaidó. Verschillende ambassadeurs waren naar het vliegveld gekomen om de arrestatie van Guaidó te voorkomen. Volgens de Venezolaanse minister van Buitenlandse Zaken Jorge Arreaza mag de ambassadeur binnenkort weer terugkeren. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.